wat moet ik... Ja, hij loopt nu. Alright. De beest. Ja man. Ja, begon de laatste heat begon ik wel een beetje te ontspannen. Begon ik altijd een beetje meer... Bij mij was het omgekeerd. Hè? Bij mij was het omgekeerd. Ja joh. Maar een devwish heb jij jongen. Box houden, zet hem op. Wat een feest joh, die dingen. Wat een feest op die dingen. Ja, hè? Hé, moet even als Rossi ernaast zitten.